Het lot bepaalt, mafkees. Wat een lol, wat een lol. Wat erg zeg. En Engine zag dat het goed was. Kom terug, dan kan ik je nog een keer killen. Meer. Engine wil meer. Ik voel me gelukkig. Doe de groeten aan Petrus. Arme schat. Je maakt Engine aan het lachen. Doet het pijn? Vertel Engine over de pijn. Reset je wagen, zodat ik dat nog eens kan doen. Oh, ik heb in mijn broek geplast. Wat doe ik hierboven? Bommen los! Is het een vogel? Is het een vliegtuig? Snel, schiet op de burgerbevolking. Die luchtmacht is helemaal zo gek nog niet. Ik denk dat ik een luier nodig heb. Jawel, aardbewoners. De aliens landen! Het is... Oké, dit is best eng. Dit gaat pijn doen. Is er dan niets om op te schieten vanaf hier? Sidder en B voor mijn verticale krachten. Ik ben veilig aangekomen. Dat is al een prestatie op zich. Op het nippertje. Eindelijk ben ik er. Op weg naar overwinning. Oh, dat is goed. Heerlijk, die spanning zo vlak voor de finish. Ik wil jou dat wel eens zien doen met een raket in je hoofd. Tijd voor een portie bitterballen. Tadaa. Nu voel ik... Ik was een echte vent. Daar zijn we dan. En nu wil ik een groter wapen. Ah, mijn oogholte. Ik kan de pijn wel aan. Auw, mijn schurende dijen. Mijn Nero's Lucifers. Auw, mijn billen zijn gebroken. Doe dat nog één keer. En ik voer je armen op. Dat doet heel veel pijn aan mijn dikke darm. Mijn binnenste is nu mijn buitenste. Volgens mij heb je mijn favoriete been gebroken. Alle pijnlijke raketten in mijn gezicht nog aan toe. Ik zin op wrak. Hey! Au. Oh ja, wat een ranzigheid. Jij bent gesloopt. Mijn dag is weer goed. De heerlijke geur van verwoesting in de morgen. Ga kapot, mijn schatjes. Kapot! Coco heeft dit gedaan. Dat is beter. Nu voel ik me als een echte vent. Wauw, dat was cool. En mijn moeder dacht nog wel dat ik nooit iets zou bereiken. Ik voel me zo voldaan. Ik ben helemaal opgewonden. Gevaarlijk snel optrekken. Leuk. Meer kracht. Meer. Hyperversnelling inschakelen. De vlam zit in de pijp. Ik verbrand rubber en radioactief materiaal. Blijf uit mijn buurt. En dan raakt er niemand gewond. Roekeloos rijgedrag is mijn leven. Sidder en B voor mijn plutoniummotor. Kikken, hè? Die snelheid. En er was snelheid. Moet sneller! Mijn lieve auto! Ik schaam me voor mijn rijstijl. Wat denk jij wel, man? Hou je hoofd bij de race, Engine. Wat ben ik toch een sukkel. Hey, nu heb ik mijn gebakje laten vallen. Au, dat deed pijn. Jammer, zo jammer. Gestampte muisjes. Niet de lak. Daar heb ik eeuwen over gedaan. Dat krijg ik nooit vergoed van de verzekering. Hey, help. Nee. Heerlijk, wat een pijn. Ik heb nergens spijt van. Het is mijn eigen schuld. Brand maar lekker. Waarheen leidt de weg? Ik ben te knap. Ik moet doorgaan. Waarom doe ik mezelf dit aan? Ik ben zo heerlijk gekwetst. Gloeiende lumpia's. Wat doet dat pijn? Oh, middelbare schoolflashback. Ik ga niet huilen. Het gaat je niet lukken. Doneer mijn overblijfselen aan de wetenschap. Je moet één worden met je wapen, keutel. Meer. Schiet meer verrukkelijke wapens op me af. Probeer het opnieuw, gek. Ha. Je bent het niet waardig om mij te raken. Wat is er dan, hè? Verblind? Door mijn schoonheid? De arme schat kan niet richten. Waarom kun je niet richten, arme schat? Als dorpsbewoners met pek en veren me niet eens te pakken kregen, hoeveel kans maak jij dan? Ik ben een professionele chauffeur, mafkees. Op wie was je nou aan het schieten? Ik zit gebakken. Jij maakt er niks van. Pardon, was je op mij aan het schieten? Misschien heb je ook een raket door je hoofd nodig. Apensmoel! Hey, Crash!
Je hebt me niet gezien met die pauwenveer, toch? Oh ja, Crash Bandicoot. Ik heb een heerlijk buideldiergerecht om te sudderen, bakken, koken en weer te sudderen. Oh, hemeltje lief, Crash. Wijs me de weg naar het dichtstbijzijnde toilet. Mijn raket lekt heel erg. Oh, Crash. Wat een verrassing. Ik was me net aan het ergeren over jou. Crash, zo kunnen we elkaar niet blijven ontmoeten. Alleen na 10 uur 's avonds, zei ik toch. Bel me niet hier. Ah, Crash. Heb je cadeaus voor Engine? Geen cadeaus? Jij cadeauloze. Scheer je weg. Crash, heb jij mijn normen en waarden ergens gezien? Nou ja. Crash, Dr. Cortex zei dat ik er wat blikjes uitzag. Wat vind jij? Crash Bandicoot. Wacht hier, ik heb iets voor je. Je verschrikkelijke dood. Ah, Crash. Kom je je onderwerpen aan een beter intellect en grotere macht? Nee? Oh, oké, doei. Crash, ik heb geen Woomba-dingetjes voor je. Scheer je weg, ophoepelen. Move! Ik ben allergisch voor buidelratten, dus blijf minstens 10 meter uit mijn buurt. Anders krijg ik uitslag. Val me niet steeds lastig. Wil je me dood hebben of zo? Hoe kan ik je ooit bedanken? Waarom ik? Waarom ben jij zo heerlijk gemeen? Ah, dat deed pijn. Bedankt. Pijn. Pijn in mijn lichaam en organen. En nog een keer in mijn lichaam. Mijn milt komt uit mijn buik. Aha, dus zo ziet hij eruit. Auw! Recht tegen mijn raket. Mijn oog. Oh, wat hield ik toch van dat oog? Kom op. Wat heb ik je aangedaan? Hiervoor ga ik een rotje bij je hoofd laten knallen. Auw! Mijn hamer en aanbeeld. Wat zijn ze klein? Ik reanimeer je later wel. Jij bent dood. Ik ben blij. Die smak klinkt als muziek in mijn oren. Muziek, zeg ik je. Dat is mijn ziel en zaligheid. Hé. Hey. Geen krassen maken, hè? In het volgende rondje ga ik je weer raken. Pak aan, freak! Hij vroeg erom. Dat was lachen. Misschien moet ik even op de weg letten. Die heb ik even mooi laten schrikken. Blijf liggen, meneer. Blijf liggen. Hebbes! Zeg een schietgebedje. Vind je me nu gemeen? Er kan er maar één zijn. Pak aan, vader. Wat? Zei ik, vader? Je bent de enige schuldige hier, domkop. Meer nucleaire sneeuwballen van wraak. Meer! Pak aan, meneer Maloot. En hij geeft aan dat de brancard het veld op kan komen. Huil voor mijn kleine baby. Huil! Oh, dat prachtige wapen voelde zo goed. Ik heb nog meer voor je. Klein ongemak. Ga terug! Anders bekogel ik je met scherpspul. Oh, nu probeer je me gewoon kwaad te maken. Laat mij en mijn rakettenkop met rust. Ga weg, of ik ontplof naast je hoofd. Voelde ik daar een vlieg? Wat was dat? Noem je dat een ongeluk? Raak me harder. Ik vind het wel lekker. Dikkertje tik. Hey! Wat? Ik ga die prachtige mechanische onderdelen van je misbruiken. Ja, ja! Dat kanon vaak gebruiken. Cybernetische fuseerkracht activeren. De overwinning kan ons niet meer ontgaan. Het is een ware moordmachine. Vuur de kogel ram bam bam. Dit is gewoon zo cool. Nu ben ik 2 maal zo onweerstaanbaar. Nu kunnen we serieus wat ellende aanrichten. Eindelijk. Een maatje gevonden. Nu zie ik er net zo geweldig uit als ik me voel. Kijk uit. Aan de kant! Jij 3-dubbel overgehaalde idioot! Kappen nou! Jij probeerde met de vermoorde man! Te gek! Ze zouden je rijbewijs moeten innemen! Wegens pure domheid! Jij domme aap! Nood, mies! Hiervoor laat ik je klappen als een opgeblazen pad! Je probeert me alleen maar bang te maken! Maar dat lukt je lekker toch niet! Kom niet te dicht in de buurt, tuinkabouter! Wat doe je nou, man? Blijf uit mijn buurt! Of ik haal mijn moeder. Bang om tegen me aan te rijden? Ja, ren dan, kleine smurf. Ren! Je bent veilig. Voor eventjes dan. Binnenkort lig jij ook onder de zoden. Ja, sla maar op de vlucht voor Engine. Ren! Wat is er, kleintje? Heb je je flesje nodig? Baby! Vlieg met me mee naar de regenboog. Ik denk alleen aan jou. Je gelooft in mij. Aanstekers! Ik wil aanstekers zien! Onder de indruk van mijn superkrachten. Binnenkort lig jij op mijn grill, smurfenhap. En wie is er nu de grote baas? Ik zou gelijk in zijn achteruit die vent omver moeten keilen. Ik heb hem gemist.
Hoe kan dat nou? Kijk eens zeg, als ze zo voor me wegvluchten. Een cybernetisch oog heeft mij in de steek gelaten. Hoe is het mogelijk? Eeuwig zonde van zo'n buikeinde. Nee, mijn schitterende wapen, miste. Het duurt niet lang meer voor ik je te pakken krijg. Hey, je bewoog. Dat is niet eerlijk. Als ik die superraket in handen krijg, kun je het schudden. Ellendige kakkerlak. Sta stil. Oh, de zelfwalging en ellende. Heerlijk gewoon. Waar ben ik in godsnaam mee bezig? Vlucht, sukkels. Vlucht nu het toch kan. Het duurt niet lang meer voor ik jullie te pakken krijg. Oh, gemist. Wat een vernedering. Je maakt het alleen maar moeilijker voor jezelf. Oh, ik had een tosti willen hebben. Nog meer goederigheid voor Engine. Hiermee kan ik weer heel wat kwaad aanrichten. Ik ben zo gelukkig. Nog beter dan een boterham met pindakaas. Nog meer brandstof voor mijn helse machine. Kijk, dit bedoel ik nou. Meer. Ik zucht naar hebben van mij. Helemaal van mij. Nee. Jij blijft daar met je tengels vanaf. Nu heb je tenminste een beetje respect voor mij. Wat kan ik hier precies mee doen? Zeg maar dag met je handje, Ukkie. Ik schiet je voor mij als een hete scheet. Je bent gewoon te traag, slakkenpak. Misschien heb je peper in je gat nodig. Je moeder rijdt nog harder dan jij. Misschien kun je een rustiger hobby zoeken. De eikels verzamelen of zo. Iets met, eikels. Wat ben je nou helemaal voor chauffeur, geitenbreier? Nu weet je waartoe een echte cyborg in staat is. Ik heb een verrekijker nodig om je nog te kunnen zien. Eerst versla ik je. Dan schoffel ik je onder het asfalt. Probeer eens een andere sport. Pinneke of zo. Ik vervloek jou en je familie tot in de eeuwigheid. Ik maak je kapot, zoals ik mijn Barbiepop de nek om heb gedraaid. Ik bedoel mijn Lego-mannetje. Oh, je maakt me zo pissig. Alle wapens op sufkop hier richten. Daar zul je spijt van krijgen. Heel veel spijt. Ik krijg je wat te pakken. En dan ben je nog niet jarig. Hey, terugkomen jij? Daar klopt niks van. Oh, jij kleine kuikenduif. Daarvoor sla ik je hersens tot moes. Een shot energie zou daar nu wel in gaan. Dus je denkt dat je me verslagen hebt. Voor nu misschien ja. Die raket en die geweldige laarzen. Daarmee zie ik er supermodieus uit. Ik zou willen dat Dr. Cortex me echt zou kennen. Hij is zo oppervlakkig. Ik heb nog net genoeg kleingeld voor een lekkere Woompa-flip. Dus waar is Willy Woompa-cheeks? Heb ik het strijkijzer aan laten staan thuis? Heb ik eigenlijk wel een strijkijzer? Het is hier mucho leuk. Ik vraag me af hoeveel een jaarabonnement zou kosten. Stel dat ik win. Moet ik dan het eigendomsrecht van het park aan Dr. Cortex overdragen? Nee, ik heb geen kaartjes meer. Waar heb ik die zwarthandelaar ook alweer gezien? Zoveel stelt die Pasadena Opossum Griet nou ook weer niet voor. Ik hoop een redelijke tot aardige slachting te veroorzaken in de volgende race, Drommels. Drommels? Wie zegt er nou Drommels? Ik vraag me af of ik het op een akkoordje kan gooien met de AIVD. Ik heb zo'n gekke trek in haring met slagroom. Waarom wil er niemand met me uitgaan? Ben ik niet uitgaanderig genoeg? Ben ik lelijk of zo? Nee, hoe is het mogelijk dat mijn radioactieve hersens me in de steek gelaten hebben? Hiervoor bedelf ik je huis onder de exploderende mestgevers. Ik kom terug. Maar dan met superlaserogen. Misschien heb ik wel een grotere raket nodig in mijn hoofd. Ik ben zo verdrietig. Zo ontzettend verdrietig. Hou me eens stevig vast. Het is precies zoals mijn vader altijd zei. Hou je kop, Engine. Mismaksel dat je bent. Zit me niet uit te lachen. Daar krijg je spijt van. Oh, ik heb iets zoets nodig. Een reep chocola of zo. Het perfecte troostvoer. Dit is zo vernederend. Hopelijk zit er niemand te kijken. Hoe is dit nou gebeurd? Oh, tuurlijk. Ik ben knettergek. Ik win. Ik win. Oh, wacht even. Ik heb verloren. Nou ja, laat maar. Gloeiende geraniums. Wat ben ik kwaad. Ik word hier tot in het stenen tijdperk voor geranseld. Yippie. Hoofdraket. Inschakelen. Vrees mijn onheilsbuggy. Kom op, verdoemde sukkels. Laten we een potje racen. Mijn atomische acceleratie blaast jullie allemaal van de weg. Oké,
Wie denkt er ballen te hebben? Ik heb een heleboel atomische torpedo's in petto voor jullie dwazen. Ik kan bijna niet wachten mijn wapens op jullie los te laten. Dus wie is er het eerst aan de beurt voor Engine? Eerst versla ik jullie allemaal. En dan eet ik dit zachte, overheerlijke croissantje. We zullen wel zien wie de strooplikker nu is. Oké, sufkoppen. Wie heeft de ballen om te racen? Jullie zouden nu van angst in je broek moeten plassen. Doe maar dan. Ja, ik dans de vreugdedans. Ik zal de blijdschap delen met mijn representatieve echtgenoten. En wie? Zoete overwinning. Helemaal voor mij. Niemand kan weerstand bieden aan mijn knappe uiterlijk. Ik bedoel wapens. Jullie waren dom me uit te dagen. Oliedom. Er was eens een kleine engine die kon winnen. Als het leven je waardeloos bedeeld heeft. Schiet dan die torpedo's maar af! Dus wie moet zich nu schamen? Ik ben de grootste cyborg-chauffeur aller tijden! Ik vraag me af of ik ooit in de privé zal verschijnen. Cyborg-verrassings-ei! Met een echte verrassing van binnen. Ik ben gelukkig. Ik ben zo gelukkig dat het pijn doet! Had ik nou maar iets meer noodlot meegebracht voor de overwinning, dan had ik het met iedereen kunnen delen. Een nooit aflatende pijn. Tijd voor wraak. Neming. Red me, mami. Nee, laat me met rust. Kappen nou, man. Dwing me niet je iets aan te doen. Is dat alles wat je kunt? Zo pijnlijk als een kopstootje. Oh, de vernedering. Hou op. Ik heb iets in mijn oog. Hé. Hey. Mijn onderbroek ruipt zo naar boven. Oh, dat deed echt pijn. Oh, ik heb een heleboel glas in mijn oog. Hé, hey, mijn onderbroek zit vast tussen mijn billen. De kracht vloeit door mijn aderen. Hier kan ik wapens met superkracht mee bouwen. Dierbare schat, ik zal van je houden en verstoppen. Want ik hou van jou. Ik hou zoveel van jou. Oh, zo glimmend en schitterend. Precies wat ik altijd al heb willen hebben. Oeh, en wat hebben we hier? Van mij. Helemaal van mij. Je blijft er met je tengels van af. Eindelijk heb ik je dan. Mijn dierbare schat. Hier worden nou verhalen over geschreven. Dat bedoel ik nou. Jammer dan, hangbuikzwijnen. Dit is allemaal voor mij. Oh, de echte liefde van een mooi krachtkristal. Nee, ik kan niet te laat komen. De tijd ontglipt ons telkens aan de toekomst. Help, ze draaien me de nek om. Voor mijn traagheid. Ik moet opschieten. Geen tijd te verliezen. Oh, maar die klok staat helemaal verkeerd. Oh, nee. Nou verlies ik mijn perfecte aanwezigheid, oorkonde. Geen plakplaatjes meer voor mij. Positief blijven denken, Engine. Je kunt het. Nee, dat kun je niet. Ik heb meer tijd nodig. Tijd voor van alles. Soms voel ik me zo eenzaam. Kan iemand me even afranselen? Ik moet echt de eindstreep halen. Anders straft de dokter me. Oh, de tijd. Die vliegt voorbij. Ik moet toch echt mijn hoofd eens uit het dashboard halen. Ja, het is tijd dat je gaat. Ik heb er genoeg van tegen je te moeten slijmen. De ballen. Loser! Ik begin een beetje moe van je te worden. Ik kan niet met zo'n engert als jij worden gezien. Ik denk dat je beter kunt gaan. Ik meen het. Je bent gewoon niet slecht genoeg. Ik geloof niet dat het wat wordt tussen ons. Maar het ligt echt niet aan jou. Het ligt aan mij. Je hebt het gewoon niet, vriend. Hoogste tijd om mij te zien winnen, Piccolo.